verleden hier ging het net terug en ook dit hier spande het erom. Maar uiteindelijk kwam er genoeg geld op het kleed. Er binnen 5800 kaarten verkocht en dat wie een hele tour. Het is echt verrekte moeilijk, niet alleen voor ons, maar voor iedereen die in deze wereld zit. Kijk, we hebben de btw-verhoging gehad, dat scheelt 13%. Heb je dus minder opbrengst. Dus we durfden de kaartprijs niet te verhogen. En dan hou je de prijs hetzelfde, maar dan kost je dus 13% omzet. Ja, de meesten die zijn onzeker, de mensen die houden het geld in de bus. Naast Friese artiesten als Elske de Wal zullen ook nationale muzikanten als George Baker en Lois Lane optreden. De Friese Music Night zal er 1 keer in de 2 jaar georganiseerd worden. Ja, 2 maanden geleden had ik zoiets van, we doen het de laatste keer en nooit weer. Of liever helemaal niet. Omdat het dan toch wel gewoon publieke belangstelling was toen. Moest nog op gang komen. En dat komt last minute dan allemaal goed. Maar ik kan nu al zeggen dat met dit aantal bezoekers, dat we over 2 jaar hebben gewoon weer een Friese Music Night.